Nou, nu kijk eens op elkaar en loog naar die vingers. Beat it up, man. Ja, zo willen wij wel komen. Maar dan we niet like de intro en wat lang aan zitten. Oké, ik heb... Trainers, nou nog kijk eens op elkaar en loog naar die vingers en die Ik is moe van allerlei violence en empty promises. Ik is moe van allerlei silence wat in mijn koppen is. Streek me bro, maar hij is een soort tijd. Kijk, hij heeft de hoek, ja. Wat, ik denk aan die baan. Ik betang elke aanvraag om Thomas nazi te rit. Van die is mijn witte life, ik weet dat onze mensen kan hem niet in links. Yeah. What you know while making 100 and then double it? Last week I had like 20 and I ended up being stuck with it. So I bought me in some protein and I fucked around and smuggled it. Dat is een beetje jaar van. Dus je kan dat weer doen. Dit zo dacht je natuurlijk. What you feeling? It's called expensive pain. Look at how my life changed.